Dat is track voor de NBA. Ja, het is strijd van Port Elizabeth af. City 12. Maar de section genderless ging maar net frek die jaar. Enigeen wat stap frek. Enigeen wat in mij wil stap gaan frek. De NBA, jij is mis nog één van hulle neer. Jij het gedang, ik het stil gebleven neer. Voor die kak wat die kwetter van mijn naam nog niet neer. Ik zal op poesie klappen, gie dan geen paginaal. Jammer om te zien, ik het doen, het was normaal. Ik kom uit de plek en waar die zie ik is mouw. Ja, Ramos, ik is normaal. Ik kan als die één waar het moest nog net nog ran. En jij staat nog ran als ik aankom is nog man. Ik is zo strijd, ik sta zonder een gun. Maar ik het een plan, en hij zal ook aanval man. Ik zie jou net een man, om is nog aan te vat. En als je jou aangevaren, dan ga je op die grond leer dan. Ik zie jou nog zo'n strijd. Ik zie jou nog zo'n strijd. Lil NBA is fake, je wil niet uitvreden, allemaal weer het zij. Je zei je het kroon, maar jij is nou broke. Je zei nou is broke, maar dan heet die kroon. Ik zei je maar nog strijd, wat als je eindelijk. Je is hopeless, ik is zo strijd, je is fake. Ik is nieuw bier en ik is nooit die bijt, maar die keer moet ik die bijt. Waar al mijn naaiers is fake, cause ik zei dan een strijd. Ik is een van die fucking greaters, mijn naam is nou bright en ik is never been a sidewalk. I have never been so full of video like this time I'm on the track one. Ik zou dan nog strijden, op kak praat, you busy release in the game. Mama wie dit ja, maar hij is niet de beste niet. You be a woman, ook de beste niet is. Ik die ik aan en die het size. De NBA die is voor jou round 2. I know release voor je aan bro.